haast jongt. En Christliedjes. Het is wel leuk. Ja, vond je het een beetje spannend? Heel spannend, want ik ga nog net heel vaak voor stapvolle meisjes doen. Dus het is wel een beetje spannend, ja. Ik heb wel eens voor een hele grote zaal nog groter dan dit dansen. Dus je hebt wel een beetje ervaring. Ja. Ik doe dat al eigenlijk op mijn vorige school deed ik dat ook dit soort dingen. En ze vinden het altijd wel heel erg leuk. Ja, er zijn natuurlijk altijd een paar die het minder leuk vinden. Maar de meesten vinden het heel erg leuk. En dan worden die altijd wel weer meegetrokken door degene die het wat minder leuk vinden. Uiteindelijk komt het altijd wel goed. En je ziet ook iedereen staat er gewoon ook goed bij. Iedereen doet gewoon goed mee. Dus hier staat een hele trotse leerkracht? Ja, zeker. Ja, zeker Wietje. Ja, nee echt. Ik vond dat ze het heel mooi deden. Wat voel je er nou van, voor deze meisjes te jongen? Leuk. Waarom dan? Nou, gewoon. Ze hebben zo lang alleen gezeten en dan trainen we nu gewoon voor ze op. Na die coronatijd is het wel dan nou dat wij hier nou mee optreden en dat alle meisjes zo dicht bij elkaar zijn. Dat is wel een mooi gezicht, ja. En wat weer het allerleukste nou van dit optreden? Dat al die meisjes dan bliertjes zijn. Ja, heel erg leuk. Ja, ze waren ook echt aan het meezingen, daar waar kon. En je ziet gewoon dat ze het heel erg mooi vinden, dat ze stralen en zo. Ja, dat is toch hartstikke leuk, toch? Zo'n groep, zo'n groep My Band, dat is jongen, dat is toch mooi.